Hier onder Takonishof haar 74 jaar hier wenten, plakmaker voor de nijbouw van 40 hier en joontje in Keerphoezen. Omwenners wienen van het begin al benauwd voor de trillings door het haaien. Omdat haar hoezen uit de jaren 30 en 50 net de beste fundering ha. Ze eerst dat er meetings kwam en de meetapparatuur liet juist zien dat de angst van de omwenners net verneerd wie. Op deze meter wie duidelijk te zien dat men net voldien aan de 2,08 norm die er steld wie. Er wie uitschutters naar 8. Nou ja, dat is dus 400% boven de norm die versteld wie. De eerste peel ging het futten dadelijk al mis. Ze had toen fut de boel stilijn. En ze zijn om alles uit te sluiten, moeten ze nog een tweede peel slaan in een verdere hoek. Daar ben ze naar daar gegaan en hebben ze de peel, ik probeerde te slaan. Ding werd blikken dat ze wel iets verder de groen in kwam, maar op het moment dat ze op de onderste laag kwamen, schuurde de weer richting achteruit. Dus ik daar moest men ophouden. Er werd ik nog een derde peel bezocht, maar met hetzelfde resultaat. Voor de gemeente reden om het haaiwerk op dat plak voor eerst stil te lezen. Maar Wenningstichting en opdrachtjouwer Accolade is net van doel helemaal op te houden met haaien. Op basis van de eerdere berekeningen is er geen reden. Hè. Er zijn nu wel trillingsmeters gedaan, er is 1 trillingmeter er zit. Wat we gaan doen is dat we meerdere trillingspleters gaan plaatsen. En daardoor kan er gerichter op de locatie bepaald worden wat toelaatbaar is. We gaan er vooralsnog vanuit dat we gewoon kunnen haaien. Het boarien van de funderingspjel, wat de omwenners graag willen, kost het een ton meer. Morgen lezen de partijen hoe een oplossing. Het vertrouwen in de Wenningstichting is intussen tot een nulpunt zakken. Alle adviezen die wij hier, mede door onze bouwkundig adviseur, had zij links van hun deadline mijn doel om toch maar gewoon terug te gaan met het haaien, omdat het in uw zeggen gewoon een ordinaire centenkwestie is. Ja, het kost extra geld en dat doen we liever niet. We besteden liever het geld aan de juiste dingen, want ook een woningcorporatie kan het geld maar 1 keer uitgeven.